Ook vandaag was het weer een grijze grauwe herfstdag, maar ik heb goed nieuws: morgen dan gaat in het hele land de zon uitbundig schijnen. Vandaag was het echt weer zo'n grijze, grauwe, soms druilerige Novemberdag. En er stond nog altijd een stevige wind. Ook morgen is de wind wel aanwezig, maar dan worden in ieder geval die laaghangende wolken weggeblazen. En op de animatie voor de komende 24 uur kunnen we dat ook heel duidelijk zien. Want ook vanavond begint het al voorzichtig op te klaren. Maar vooral vannacht breiden opklaringen zich over Nederland uit. Af en toe drijft er nog wat hoge bewolking over en pas morgenavond komt dan een zwakke regenstoring over. En donderdag, ja, dan hebben we weer heel ander weer, heel wisselvallig weer. Het ene moment schijnt de zon, even later valt er weer een bui. Regen valt er vanavond niet of nauwelijks. Het kan nog een beetje miseren. Sowieso is het grotendeels bewolkt en het koelt maar langzaam af. Komende nacht dan breiden opklaringen zich vanuit het zuiden steeds verder over het land uit. Met minimumtemperaturen rond een graad of negen en een wat afzwakkende naar zuid draaiende wind. Morgen zal die wind weer in de loop van de dag wat gaan aantrekken, maar zoals gezegd, de bewolking wordt verder naar het noorden weggedreven. In het noorden van het land eerst nog wel wat wolkenvelden. In het Waddengebied wordt het zo'n 12 graden, in Midden-Nederland 14 graden en in het zuiden van Limburg. Op een beschut plekje is misschien zelfs wel 16 graden mogelijk. En pas later op de dag komt er vanuit het westen weer wat nieuwe bewolking opzetten. In de nacht naar donderdag valt dan regen. En donderdag overdag breekt van tijd tot tijd de zon door. Maar vooral midden op de dag trekken dan een aantal buien over het land. Het is wat minder zacht, een graad of 11, en er waait een stevige wind uit westelijke richting. Vrijdag maximaal een graad of 8. Dat zal eventjes wennen zijn na al dat zachte weer van de afgelopen dagen. Er valt dan nog wel een enkele bui. Zaterdag en zondag, wolkenvelden, af en toe zon, soms een beetje regen en smiddags een graad of 11. Fijne dag verder.